hele grote kaken. Komt er bloed bij kijken, denk je? Nou ja, het is voor mij wel leuk. Maar eten ze ook mensenvlees? Wellicht. Dit zijn Emma en Jurre. Zij gaan zichzelf blootstellen aan een dierlijk experiment. We gaan zien wat er gebeurt als Emma en Jurre in contact komen met de wilde dieren uit Nederland. Onder toezicht van bioloog Roy en dokter Addy worden zij gestoken, gebeten en geprikt. Zijn onze wilde dieren echt gevaarlijk of is de angst groter dan het gevaar? We komen erachter wanneer de wilde dieren Emma en Jurre steken en prikken. Welkom bij Steken en Prikken. Vandaag wordt één van ons geprikt door... de grote groene sabelsprinkhaan. Oh. Zit hij daar nou in? Oh, hij is heel groot. Ik heb nog nooit gehoord van de sabelsprinkhaan. Ik heb überhaupt denk ik nog nooit zo'n grote sprinkhaan gezien. Oh, laat eens kijken. Die is groot. Je ziet hele grote kaken. Oh, daar ja. Daar verscheurt hij vlees mee. Dat betekent dus dat hij bijt. Klopt. Eigenlijk bijt hij alleen maar dode insecten. Hij eet zelfs andere sprinkhanen. Hij eet ook levende insecten. Dus hij is niet gemaakt om mensen te bijten. Als je hem in het nauw drijft en vangt bijvoorbeeld, zou hij zich wel verdedigen met zijn kaken. Maar in feite zijn de kaken ervoor gemaakt om dieren kapot te bijten. Ik heb nog nooit zo'n sprinkhaan gezien. Leeft dit in Nederland? Nou, ze komen vaak voor in bosgebieden, maar eigenlijk ook gewoon in je huis. Heb je wel eens in het einde van de zomer zo'n heel klein groen sprinkhaantje op je plafond gezien? Ja, of in dat de tent. Precies, dat is eigenlijk al deze soort. Heb je dat wel eens gezien in je woonkamer? Die zijn zo groot, joh. Die zijn superklein. Ja, maar die worden dus in de loop van de seizoenen worden ze veel groter. Wow. Ze vervellen en dan worden ze weer een stukje groter. Vervellen ze weer, worden ze weer een stukje groter. En dit is een volwassen mannetje. En nu vragen jullie misschien af waarom die de sabelsprinkhaan eet, of niet? Ja, nou, ja. Leuke vraag. Om dat goed, te laten zien, heb ik een vrouwtje meegenomen. Dit is een dood vrouwtje. Die mag je even van me aannemen. Wat leuk. Hier aan de achterkant zie je goed dat ze een sabel heeft. Eigenlijk is dat een soort... Oh, dat ging even mis. Ze bijt niet. Nee, maar dat ging even mis. Gadver. Oké, nog een poging. Laat eens kijken dan. En die sabel aan de achterkant, die prikt ze in de grond. Deze? Ja, dat is haar sabel. Oh. En daar prikt ze mee in de grond en daar leggen ze dan de eieren in. Oh, dus dit is eigenlijk het voortplantingsorgaan, de sabel. Ja, dus nadat ze gepaard heeft met een mannetje, want degene in de bak is een mannetje. Huh. Dan legt ze die in de grond, boort ze een gat, daar legt ze de eitjes in. En die komen dan een seizoen later uit. En die mannetjes, hij heeft geen sabel? Nee, bij het mannetje zie je aan de achterkant twee prikkertjes, een soort twee staartjes heeft het mannetje. En zit er dan ook nog een verschil in of een mannetje of een vrouwtje agressiever is, of wat? Nou, nee, dit mannetje was overigens wel... Anna is ook zo... Dit is zulke stomme humor. Sorry, ja, dat je dan dit doet. Ik moest het even doen. Kom, pak hem nou maar. Ja, dan ga je het nog een keer doen. Nee, ik ga het niet nog een keer doen. Ja. Ik beloof het. Maar en hoe werkt dat bijten precies? Ze eten van alles. Ze eten insecten, ze eten gras, ze eten bladeren. En daar kauwen ze klein met hun kaken. En dat vangen ze doordat ze onder andere heel ver kunnen springen. Ze kunnen in feite 10 meter ver komen. Wat? Nee, dat ben je niet. Ja, als je dat omrekent, dan zou een kind bijvoorbeeld 150 meter ver moeten kunnen springen. Wow, dat is echt lijp. Maar in één keer? Of in stukjes? Met een aanloopje of niet? Nee, je kunt zien dat de achterpoten echt 2 keer zo lang zijn als het lijf. Die gebruiken ze om zo ver mogelijk mee te springen. 10 meter is wel een beetje overdreven. Maar ze spelen wel een klein beetje vals. Ze hebben vleugels waarbij ze een soort zweven. Dus het laatste stukje zweven. Ja, dat zei je er niet bij, hè? Ja, nu wel. Nu wel, ja. Nu komt de aap uit de mouw. De sabelsprinkhaan is een insect uit de sprinkhanenfamilie. Het is een indrukwekkende verschijning. Hij is groen, groot, heeft lange voelsprieten die als een soort antennes werken en het is een soort ADHD'er, want hij beweegt de hele tijd. De sabelsprinkhaan heet sabelsprinkhaan omdat de vrouwtjes een soort sabel aan hun achterlijf hebben hangen. Een sabel is een ouderwets woord voor een zwaard. Zie je dat het erop lijkt? Misschien denk je dat die sabel een angel is. En dat lijkt ook zo, maar de sabelsprinkhaan kan niet steken met zijn sabel. Als hij jou pijn wil doen, dan doet hij dat met zijn supersterke kaken. Als hij een prooi vangt, gebruikt hij zijn stekelige voorpoten om hem te pakken en knipt hij hem met die sterke kaken aan stukken. Wat is het nut van de sabelsprinkhaan in de natuur? Heeft hij een nut? Hoeft niet zo te zijn. Nou, misschien eigenlijk heeft alles natuurlijk een nut, hè? Ja? Vind ik wel. Ze zijn altijd een deel van een groter geheel. Maar de sprinkhanen zelf, eigenlijk alle soorten sprinkhanen, die ruimen ook op.
Dus ze zijn dood materiaal aan het opruimen. Ja, je wil niet dat het allemaal blijft rottend blijft liggen, toch, op straat? Ja, maar dus omdat ze eten, ruimen ze op. Ja, wat het ook is, het is natuurlijk een onderdeel van een voedselweb. Dus er is een dier dat dit eet en er is een dier dat het dier dat dit dier eet weer eet. En zo is alles uiteindelijk een onderdeel van een grote geheel. Want wij eten ook sprinkhanen. Ja, klopt. Oh ja, proteïne en zo, toch? Ja, er zitten heel veel eiwitten in die je goed kan gebruiken. Eigenlijk veel meer dan dat het in een koe bijvoorbeeld zou zitten. Maar dit zou je dus in principe kunnen eten? Ja, ik zou hem wel behandelen. En je haalt bijvoorbeeld de vleugels er dan vanaf. En sommige landen frituren ze hem eerst. Oh. Maar in principe kan je sprinkhanen eten, ja. Maar vandaag gaat sprinkhaan ons bijten. Ja, klopt. Is het andersom? En om ons te verzorgen na de tijd hebben we Addy. Daar ben je weer. Yes. Heb jij wel eens zo'n beet behandeld? Nee, deze nog niet. Oké, nou fijn dat je er dan bent. Leuk, hè? Dan kan je dat ook eens een keer proberen. Maar hoe denk je dan dat dit gaat? Weet ik ook niet. Gaan we zo meteen zien. Ik ben benieuwd. Maar komt er bloed bij kijken, denk je? Nou ja, dat is voor mij wel leuk, want dan kan ik meer doen. Kijk, super. Maar gaan we bloed krijgen, Roy? Wat denk je? Ik denk van wel. Wat? Ja, ze kunnen insecten doormidden knippen en bijten. Dus ik denk dat ze... Het ligt er een beetje aan waar we... het dier laten bijten, maar ik heb een plekje in gedachten waarbij we waarschijnlijk wel bloed gaan zien. Wow. Ik had dit niet verwacht. Nee. En wie gaat het doen? Oh ja. Daar hebben we even goed over nagedacht. Degene die zich gaat laten bijten door de grote groene sabelsprinkhaan, dat is... Jurre. God, Jezus, weer? Ja, wat is dit nou? Waarom moet ik dit doen? Ja, strootje getrokken. Ja, ik ben de Sjaak. Dat is... Jurre zal er wel weer een mooi spektakel van maken, want zo is Jurre. Wie bedenkt dit überhaupt? Bedenk jij dit in je eentje, wie dit telkens... Ik heb het niet in mijn eentje bedacht, maar jij bent het echt. Ik heb mezelf voorgenomen om iets minder hysterisch te zijn aan het begin. Omdat ik nogal vaak de neiging heb om toch heel erg bang daarvoor te zijn. Addy, de beet. Is die eigenlijk gevaarlijk? Nou, de beet zelf, dat valt wel mee hoe gevaarlijk die is. Je huid kan kapot gaan. Maar wat ik heb begrepen is dat de sabelsprinkhaan ook nog eens kan overgeven soms in de wond. Wat? Ja. En ja, daardoor kan hij wel gaan ontsteken, de wond. Maar hij doet het niet altijd, hoor. Maar soms, ja, en dan kan het gaan ontsteken. Roy, waarom kotst hij? We gaan ervan uit dat als hij een te grote brok pakt, dat hij dan denkt, oh, ik kan er niet helemaal aan. En ik denk dat dat bij jou misschien wel gaat gebeuren. Ja, hij gaat ook overgeven in mijn wond. Dat is een dingetje. Dat klinkt niet op zich heel chill als je dan net zeg maar een open wond hebt, dat je dan even zo je kots erin gaat storten. In dat opzicht is het wel fijn dat Addy erbij is. Want het is wel chill als je die kots gewoon op een gegeven moment eruit krijgt. En ik ben ook benieuwd of je dat dus ziet. Of je hem echt ziet kotsen in mijn wond. Het internet zegt dat een augurk schijnt te helpen. Voor een beet, als je hierdoor wordt gebeten. Kan dat? Augurk. Het is vooral als je een augurk op legt dat die verkoelt. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Want koelen, dat helpt hartstikke goed tegen eigenlijk alle insectenbeten. Dus misschien, ik weet het niet, probeer het maar. Ik heb het niet in mijn spreekkamer, maar wie weet. De sabelsprinkhaan. Hij heeft poten en vleugels, luilak. Hij is mooi groen, echt zo groen als gras. Ja, die poten die zijn wel echt heel groot. Ja, ook met die haken zo erop, dan kan hij zich zo mee vastklammen en zijn bek. Dat gaat hij zo bij jou doen. Oeh, ik kan niet wachten, ik wist je rauw. Bijt maar lekker door. Oké, vingers in positie, het gaat gebeuren, de sabelsprinkhaan. Klaar voor? Ja. Nou, dan gaan we hem eruit halen. Ja, er is dus een plekje bedacht. Dat is namelijk hier tussen mijn vingers. Want dit is natuurlijk een heel mooi plekje waar je zo'n heel dun richeltje aan huid hebt. Dus hier kan hij zich perfect in vastbijten. Oeh, daar komt hij. Ja, ik weet niet. Dan gaat het toch door je hoofd van hoe gaat hij straks grijpen naar dat tussenstukje. En ik had mijn vingers helemaal zo ver open gesperd. Oeh. Zijn we klaar? Ja, oké. Moet je zijn pootjes nog een beetje plakken? Ah! Oh, je zijn pootjes plakken. Ja, daar pakt hij zijn prootjes mee. Roy legt dat kopje van het beestje tussen mijn vingers. Oké, ja. Oh, hij zit nu echt met zijn snuitje erop. Gaan we wat krijgen? Hij is aan het aftasten. Ja. Dan moet hij gaan bijten, maar hij bijt niet. Het is een beetje gek dat dit nu elk moment kan gaan gebeuren.
Nou, hij zit gewoon te chillen volgens mij. Hij zit nu even te chillen. Op een gegeven moment houdt Roy hem weer opnieuw vast, zodat hij er echt goed opgezet kan worden. En dan... Ah! Hij prikt al! Haal hem eraf! Maar dat was dus nog niet de beet. Je ziet zo zijn bekkie opengaan en er komt iets uit. Wow, nu ze... Auw! Auw, nee, nee, nee! Oh, dat deed echt heel veel pijn. Tijd voor de kijkersvragen. Oh. Amira wil weten, zou je zelf een springkaan willen zijn? Nee! Nou ja, het lijkt me fijn dat je zo ver kan springen, maar wow, zag je zijn kaken zo eruit komen? Ja. Ze kwamen echt gigantische kaken uit. Ja. Toch? Ja, wat je goed zag was dat hij de bovenkant en de onderkant van zijn kaken even open deed. En dan aan de zijkant eigenlijk een soort van... twee kaken naar buiten komen en die zijn zwart. Je zag de kleur misschien, hè? Ja. Maar dat hoeft hij dus in het wild bij mensen nooit te doen. Daarom duurde het ook zo lang voordat we hem zover kregen jou te bijten. Maar dit deed wel pijn, hoor. Is het kapot? Dat is Addy's taak. Jorre, hoe was het? Het deed niet heel veel pijn, maar het deed wel een beetje pijn. Je deed alsof het heel veel pijn deed. Nou ja, ik schrok wel, omdat ik het wel gewoon... Je voelt ineens iets gewoon steken zo. Echt een bijt, zo voelt het. Denk echt alsof je een naaldje even zo, tak, zo erin prikt. Zie je iets? Oh, hier. Hier. Ja? Hij heeft wel een beetje een indruk gemaakt hier zo met die kaken. Maar ik weet ook niet of hij heeft gekotst. Ik zag er wel een beetje iets glinsteren. Nou, als je het niet zeker weet, dan moet je ervan uitgaan dat het wel zo is. En dan is het superbelangrijk om het schoon te maken. Maar zullen we eerst dit proberen? Nou ja, weet je, als het er maar afkomt. Dus als je daarmee wil doen, prima. Oké. Ah. Gelukkig. Oké, want dit zorgt er dan voor dat die bacteriën of zo van die kots eraf gaan? Nou ja, wat je eigenlijk kan doen, is met het sap wat erin zit, dat er overheen gieten. Want dat spoelt gewoon weg. Oh. Dus dat je dat eerst even doet. Zo? Ja. Het lijkt een beetje alsof je eroverheen plast. Oké. Dus dit zou moeten helpen met het ontsmetten? Nou ja, dit heeft in ieder geval afgespoeld. Maar jij vroeg je nog af of die augurken erop leggen hielp. Ja, maar ik voel überhaupt niks niet meer. Kijk even of het koelt. Ja, maar ik voel nu überhaupt niks. Dus wat heeft koelen dan voor zin? Ja, dan zijn we klaar. Ja, lekker cool. Nee, ja, maar ik heb nu geen last meer daarna ervan. Nee. Dus... Nou, dan hoef je het niet te doen. Nee, oké. Maar het ontsmet is dus wel goed. Nee, je hebt het afgespoeld. Afgespoeld? Ja, je hebt het niet ontsmet. Nou ja... Nou, ik snap er geen slag van. Als er overgeefsel op ligt, dan moet je het schoonmaken. En omdat je het schoonmaakt, kan het niet gaan ontsteken. Oh, dus ik heb de kots afgespoeld. Precies. Ik vind het gewoon heel leuk dat je, zonder dat je pijn hebt, alsnog augurken Nou ja, jij wou het weten. Kijk, hè, je kan het natuurlijk ook gewoon met wat water doen. Oké. Okay. Dat mag ook. Kijk, want nu heb je allemaal augurkensap op je. Dat moeten we ook afspoelen. Dat mag je ook afspoelen. Daar heb ik last van. Nou, schoon. Zo. Je moet bij een beet van een sabelsprinkhaan even goed kijken of de huid kapot is. Nou ja, en dan ga je ontsmetten. Kan koelen als er een zwelling is ontstaan. Na een beet van een sabelsprinkhaan hoef je echt niet altijd naar een dokter. Alleen als je bang bent voor een ontsteking. Verder kun je dat prima thuis zelf behandelen. Dus deze mag jij eromheen doen. Altijd met een theedoek ertussen. Lekker koud. Verder, ja, kan je er een pleister op doen. Dan is het goed. Nou, ik denk dat ik nu bij hier geen pleister nodig heb. Kusje erop. Doe een kusje erop. Een kusje erop. Een kusje erop. Addy? Ja, niet van mij. Nee, is niet coronaveilig. Nou, Addy, bedankt voor je hulp, maar ik wil weten, Jurre, van 1 tot 10, hoe hoog scoort de sabelsprinkhaan op de pijnmeter? Oké, okay, met 1 is een kusje en 10 zijn mijn vingers doormidden. Een 4. Oh. Op het moment van bijten denk ik wel een 4. Het was wel een pijnlijke pijn, maar ik heb er nu geen last meer van. Dus een 4. Maar moeten we bang zijn voor de sabelsprinkhaan? Nou ja, als die bijt is het niet chill, maar ik denk het niet. Nee, en hij zal ook bijna nooit bijten, behalve als je hem vangt. Als je hem gewoon met rust laat, dan gebeurt er echt helemaal niks. Ja, dan laten we hem maar snel weer vrij, toch? Ja, deze gaat absoluut weer de vrije wereld in. Oké. Okay. Ja, dat was hem. Ja.